2 million years is about to go to a whole new dimension. Ongelooflijk. Dat heb ik nog nooit niet meegemaakt, zoiets. Dit is zeker 30 kilometer per uur, hè? Dat is heel ongelooflijk. Dit is hem, de Diavolo. Gemaakt om op ijs te rijden. Het geheim is nageltjes, heel veel nageltjes. Vandaag zijn we erop uitgekomen dat we dus 400 gaatjes hebben geknipt in het bestaande profiel. 400 nageltjes hebben gemonteerd. Om dus wat extra grip te organiseren. Op de ijsschaatsbaan van Eindhoven mag Sven Nys proberen om overeind te blijven. Met de banden die tot nu toe gebruikt werden in wedstrijden lukt kort draaien nauwelijks. En dan gaat hij met de Diavolo het ijs op. De Diavolo is revolutionair. Ik heb dit nog nooit niet meegemaakt. Je kan soms een paar procentjes winnen met een nieuw profiel dat uitkomt. Maar met de omstandigheden die we waarschijnlijk in Tavor meemaken. En dit profiel, dit is gewoon een verbetering van meer dan 50%. Het zal er zoveel uitmaken dat je denk ik elke bocht een metertje of 25 à 50 verschil kunt maken. Ja, dan kun je wel 1 of 2 keer corrigeren en misschien wel 3 keer, maar dat gaat niet lang duren. Dus de mensen die er niet op staan, zullen van hele goede huis moeten komen om mee te kunnen. Maar vorig weekend lekte het geheim van de Diavolo uit. En van de UCI mag hij niet gebruikt worden. Het is te gevaarlijk voor andere renners. Ik kan wel begrijpen dat de veiligheid heel belangrijk is. Maar langs de andere kant hoorde ik ook het verhaal van... het is een beetje koersvervalsing, omdat dit is niet te koop op de markt. Maar al wat in de Tour gebeurt met prototypes van fietsen en materiaal is ook niet te koop op de markt. Maar het is gewoon niet beschreven. Niet beschreven is automatisch toegelaten. Het is jammer dat het niet door mag gaan. Langs de andere kant ging ook een deel van mijn concurrenten wel die tubes gehad hebben. Dus ja, nu is terug iedereen gelijk voor de wet.